welke dieren zou je nog meer tegenkomen? In de tropische zeeën vind je kleurrijke koraalriffen. Zoals je ziet kun je ook tuimelaar-dolfijnen tegenkomen op deze riffen. De tuimelaar is de meest bekende dolfijnensoort. Als je verder de zee ingaat, kom je nog veel meer dieren tegen. Dit is bijvoorbeeld een bruinvis. En het is een van de kleinste tandwalvissen die er zijn. De allergrootste dolfijn is deze, de orka. De orka is een van